Nevens directeur Chris Omen van Zorgverzekeraar DSW maakt de Friesland misbruik van haar machtspositie toch injesiedig de contracten op te sissen. Het is nevens Omen net de rol van een verzekeraar om hem zat te bemoeien met een ziekenhuis. Ik vind dat heel zorgwekkend als je een zo'n belangrijk marktaandeel hebt, dat je je daar diepgaand mee zou bemoeien. En ik zou haast zeggen, dat is wat mij betreft een reden waar de mededingingsautoriteit zeer goed naar zou moeten kijken, omdat het al of niet versluierd misbruik maken van marktmacht, dat vind ik een hele ernstige zaak. De Friesland is wel de grootste speler vanzelf, het is ook de grootste verzekeraar. En vandaar dat zij dus ook de verplichting hebben om ervoor te zorgen dat hier de zorg goed regelen wordt. En dus wat dat betreft, ik wil net zeggen dat het een machtspulsje is, beslist net. Maar ze zijn wel degene die het heft in handen hebben kennen. De gemeente Dongeradeel had ook kritiek op de Friesland. Ik denk dat het een beetje te voorbarig is om nou te zeggen van we gaan een contracten opzetten. Want dat maakt het wel weer een heel soort onrust hier onder de bevolking. En ze hebben ook recht de voeten onder het gat. Er is vertrouwen in de Sionsberg. Kwaliteit is goed. Dat staat ook net ter discussie. Maar in elk geval, het moet duidelijk wezen. En ik ben heel blij te jaren van de Sionsberg dat ze zijn. Wij gaan terug. Ook op 1 januari. Dus mensen blijven naar de Sionsberg komen. De SP had Jood Kamervragen gesteld. De partij vindt dat de Friesland volkomen lak had onder wensen van de inwoners van wat eerst Friesland. Zorggroep Zuidoostzorg is mooi eigenaar van de Sionsberg. Het is de enigste belutsen partij die het achter de conclusie van de Friesland zit dat de Sionsberg te volle een traditioneel ziekenhuis wordt en daar toch op een nij failliet gaan kunnen zoeken. Als Zuid of hoe die club ook heet zegt ja, ik wil niet samenwerken meer met die andere partijen. Dan moeten ze dat zelf weten. Maar dat kan voor Friesland niet een aanleiding zijn om zorg te blokkeren in de toekomst van alle andere partijen.